komen altijd, of in ieder geval heel veel onderwerpen langs die ik heel interessant vind. Ook leuk dat je zowel in hard als soft skills je nu kunt bijspijkeren in kennis. Wij doen dit kennisfestival omdat we het ongelooflijk belangrijk vinden, maar dat waarderen onze collega's ook, om onderling de kennis te delen. Ik heb net mijn sessie gegeven over liberating structures. Ik ga over testautomatisering hebben. Wij gaan het hebben, mijn collega Tan en ik, over sales binnen Navara. Een hele interessante sessie geven over het dataplatform Fabric wat wij gebouwd hebben. Ja, ik vind het een hele leuke dag.